Het jubileumfeest van zwembad Het Baiersplak had een vervelende nijsmaak kregen. Verskatenbeen kregen last van bultjes en hoetuitslag. En een onderzoek van het wetter en de omjouwing bleek dat er op het zwembadterrein nesten van de Ike procesjeroep zitten. Het zwembad is daarom nooddicht. Voorzitter Jeltje Visser vertelt hoe dit al gebeuren koe. Ik zie hem net in het wetter en wat ik wel opvoer, weet ik dat vooral de band die gewoon alleen nog maar zwom hien. Dus ik geen uitslag hien. Maar vooral de band die op de Stwarmbaan ontblaad geweest die hien de bulten. En ze hebben natuurlijk Greet Jonne aardig pittig waar hoor. En wij denken dat daar terug de nuddeltjes zelf, de hierkes van de processie op het springkessen komen binnen. En daar gaan ze maar de voeten en maar de buik komt het glied geweest. Dus ik denk dat daar terug echt het wel wat uit de hand doen is ik met de plakken. En ja. Het terrein wordt skiermakken en de nesten die binnen voeten dadelijks voort hellen. Het zwembad houdt no contact met de GGD over een veilige wegriepening. Want ja, er staan natuurlijk wel hele mooie warme dagen om te komen. Dus we zijn niet meer zien dat we dat konden krijgen om weer riepen te kunnen. Mensen met klachten worden ongered om contact op te nemen met de hoesdokter.